Ja, we nemen dus 2 treinstellen mee. Ja, helemaal goed. Gaan we erheen. Dankjewel. Ik denk dat het enorm wennen gaat worden, want 2 maanden niet op mijn vertrouwde plek kunnen starten en eindigen. Of eindigen is iets nieuws voor mij. Dus ik hoop dat die 2 maanden snel genoeg voorbij zijn, eerlijk gezegd. Het is mijn laatste rit naar het nog oude Hoofdstation Groningen. Dus het is heel bijzonder voor mij om toch dat laatste stukje nog even te rijden, zeg maar. En gek genoeg de oude overkappingen, als die weer terug zijn. Dan heb ik echt het gevoel dat we toch weer een stukje nostalgie terug hebben weten te halen. Dat ze niet een hypermodern station hebben gemaakt, maar een stukje van het oude bewaren vind ik echt wel heel mooi om te zien.